Ja, je zag hier dus vroeger de griep binnen, proto asfalt en links en rechts. Het is deze week precies 4 wielien dat de centrale as, de dik tussen Dokkum en Nijengeer, officieel iepene waard. Terug de herinrichting in een soort dwarpen in het noordwesten van Friesland is er een protte verloren. Berend Wiemenga wen het al jaren onder de Rijksstraatweg in de griep en weet nog goed hoe de situatie jetteert wie. De dik die zag er ook dat er inderdaad een hele grote ongeluk wil gebeuren. Dus het is echt een troggaande stroom van auto's. Je rijden haast 20.000 tot 24.000 auto's langs. Echt een hele droge dik. Het familiebedrijf Meubelcentrum Neef zit al meer dan 60 jaar onder de Rijksstraatweg. Ze maken haren in het voor botswagen hoe het komen zou met haar bedrijf. Dat kost natuurlijk het bedrijf. Qua omzet en dat soort dingen, dus winkelbezoek. Maar dat, het is juist drukker worden in de winkel. Hè? Omzetten stijgen. In het begin natuurlijk de ondernemers wel een beetje bang van, komt je nou minder verkeer en minder mensen langs. En er zijn een aantal die wat bezwaar geweest door het geluid van de klinkerbestrating. Maar ook die angst is net helemaal terug te west, want in de praktijk toch blijken dat de loedsoelest van de klinkers bot afvalt. Na 4 jaar is de conclusie dat de centrale as een positief effect had op de griep. Het is natuurlijk nu een heel stuk rustiger en het is nou echt een dwarpstrijd worden. Dus je kiest nou rustig over de dik rennen, kiest met buurvrouw een praatje maatje en dat kon vroeger absoluut net. De mensen parkeren hier makkelijker, komen rustiger binnen hier in het dorp. Het is echt het dorp zo wat weer omkomen is. Dat hier we dus van tevoren net verwachten dat het weer omkomen zou.